Daarom dat ik wachel, zo wankel om je been. Dat kloekje is zo fijn. Wist je wel, jongens? Jaas. Ik ben kachel, daarom dat ik wachel, zo wankel om je been. Dat kloekje is zo fijn. Ik deed alles als het mij naar de wil is. De weg is niet weer gaan dansen. Ik ben kachel. Ja, speciaal voor de dames, tot en met de heren, voor de houten klas, maar zeker ook voor jullie. Dansen, dansen. Ik ben kachel. Met die heupjes, met die heupjes, met die heupjes. Sexy. Zoals ik drink de week, dat kan me niet verschillen. Ik drink het tussen reden, met zoenen van de schelen. Bloed in het gedoe, drink lekjes waar het goed zit. Alles straks met de lever. Dames en heren, van de linkse Heinemoog, linkse Heinemoog, de gewoon wacht. Ik ben kachel. Ja, even een warming up. Hun zak. Zo'n wankel op mijn been. Dat kloekje is zo fijn. Ik drink alles als het maar naar de beul is. De netjes kloekje met. Zal ik gaan dansen? Ik ben kachel. Ja, van onze zijde, van links en rechts, van Smulsen geleden. Je gaat dansen, je gaat dansen, je gaat dansen. Ik ben kachel. Ja, zie je ook, ik ben kachel. Met die heupjes, met die heupjes. Sexy. Ze zeggen drink te veel. Dat kan me niet verrekken. Ik drink zolang ik leef. En al dat lijkt zo lekker. En wie zit ordinair? Laat die glazen nog maar klinken. Met de kamer een kloekje. Weer altijd. Oké, van die jeugd. Even allemaal die Heinemoog. Even allemaal die Heinemoog. Ik ben kachel. Ja. Munsterstein, Havelburen. Zometeen volgende. Als ik maar naar de beul is. De meertjes kloekje met. Als ik hem proberen zet. Ik ben kachel. Ja, zometeen mensen in de plek van ons zijn allemaal voor die spreektalentjes. Lidl, in 3. Ja, we zitten met tegelijk, hoor je geitje! Ik ben kachel. Ai. Ik ben kachel. Ja, en de rechter. Ik ben kachel. De tegels, de tegels. Oei. De tegels, de tegels, de tegels uit de vloer. Ik ben kachel. Ik ben kachel. Dames en heren, de mooiste prins van de Kemper Naze Zindert. Ja, en wat ik nog een keer horen van de enige man in Limburg dat meer gaat zijn Verstappen. Pik Benny! Jongen, ik ben nog lang niet klaar. Ik heb nog een keer. 2 handen omhoog, 2 handen omhoog.